fietsen, jongen. Die doet de dingen mee. Doet de dik weer ook. Ben ik beleefd dan. Mooi hè? Welkom Wim. Hey! Hallo. Hey! Alles goed? Ja, best. Ik hou koffie, jongen. Ik krijg voet los. Ik heb kijk zin. Ja? Toffie. Morning. Morning. Hello Milan, welcome. Hello! Hey, How you doing? Hey, great. We hier nemen die indeling en uitdrukken moeten. Ja, dat is weer heel professioneel geweest. Ja. Ons aan spieren. Zomaar gewoon. Wie op je flessen, ander in de boom. Lekker heerlijk toch? Ja. Of hoe stiet ik naar mij dan? Ja. Loerde. Ja. Oké. Beatles. Kijk in dat voetbalteams, hè? Ik ga lauwen net als het van boven filmen. Wat een laag voor dat shirt. Ja, dat kan. Ik bleef van nooit, jongen. Blijf je nou, weet ik het niet. Staan er al op. Hey, hey. Hey, hey, hey. Mike, weekend. Dat was waar, ja. Nee. Wat er... Ja. Voor mijn gevoel, maar rustig nog... Dat is steeds. In de kar bier. Is de vriendin van Niels Logo erop, Björn? Zit er nog op? Ja? Anders. En dit is een echte backstage. We hebben een frikandel, we hebben een frikandel. Hey, hey. Moeilijker is het net. We willen het makkelijk maken voor iedereen. Er komt er, we droppen er nog weer.
Nee, ik zit sowieso kennen niet. Oh, kut. Nou. Goddomme, Oh, daar is hij. grote glens. Oh. Victor, als de les van huis moet brek zeggen, hè? Ja, dat zei ik.